Hier zie je dat er een stuk gescheurd is. En dit was een hele reparatie geweest. Alleen omdat het extreem warm was, een hele dikke laag opgezet is die eigenlijk door de warmte uit gaan scheuren. Nou, dit is nu al een jaar geleden dat het er zo uitziet. En vandaag ga ik dit een klein beetje uitvrezen. Een stukje opvullen en dan kan die er weer tegenaan. Maar ik heb hem bewust zo gelaten, want toen ik wegging, toen zat dat scheurtje er al in. Ik heb hem zo gelaten om gewoon goed uit te laten drogen, want er zit nu een vochtdoorlatende verf op. Ik ga hem nu uitrepareren en dan ga ik daar overheen de aflak aanbrengen. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Wijzenol. Wijzenol, voor het beste schilderwerk. Ik heb in september 2019 deze opnames op YouTube gezet, waar ik je liet zien hoe ik deze balk gerepareerd had. De opnames zelf waren in de zomer gedaan, toen het enorm heet was. Door de enorme warmte en de hoeveelheid pasta was er een scheurtje ingekomen toen ik wegging. Ik heb deze bewust erin laten zitten, zodat het goed kon drogen en de balken zouden het jaar daarna afgelakt worden. Dit is de glans na een jaar drogen. In september 2020 heb ik de schade hersteld en schilder ik de balken af met een hoogglansverf. En dat ga ik je vandaag laten zien. Ik gebruik hiervoor een 4 mm stiftvrees om de naad wat verder open te kunnen maken. De uiteinden vrees ik een gaatje in om de scheur daar te laten eindigen. Ik wil een minimale diepte hebben van 5 mm. Dat is naar mijn mening meer dan voldoende. Hey, maar als wij elkaar nog niet kennen, mijn naam is John Edens en via mijn kanaal ontvang jij hele leuke schildertips, zodat jij het voortaan zelf kunt schilderen. Dus ben jij nog geen abonnee? Abonneer je dan gelijk op mijn kanaal, zodat je niets hoeft te missen. De stiftvrees is dus 4 mm breed, in tegenstelling met de bolkopvrees die 9 mm is. Je kunt altijd alle materialen die jij in mijn filmpjes ziet via mij bestellen. Daarvoor kun je mailen naar info@schildersbedrijfedens.nl. En in de beschrijving van dit filmpje vind je meer uitleg hoe je de materialen kunt bestellen. Met jouw bestelling help je mij mee om weer nieuwe filmpjes te blijven maken voor jou. Schuur de scherpe randjes eraf wat je gefreesd hebt met een schuurpapiertje en daarna kun je de plamuur gaan aanmaken. Ik maak gebruik van een epoxy plamuur en niet een epoxy pasta. Die hoef je namelijk niet voor te strijken. In de beschrijving van dit filmpje vind je bij de aanbevolen filmpjes een video waar ik exact uitleg wat het verschil is tussen een epoxy pasta en een epoxy plamuur. Ga die straks zeker bekijken, zodat jij voortaan weet wat je nodig hebt voor welk onderdeel. Ik breng de plamuur bewust iets voller aan, zodat ik het overtollige straks alleen maar eraf hoef te halen. Zolang de epoxy plamuur nog nat is, probeer ik alvast het overtollige met een doekje weg te halen, zodat ik dat niet hoef weg te schuren. Zodra de plamuur droog is, kun je deze gaan schuren. Ik krab met de scherpe krabber het overtollige weg. Dit gaat veel beter dan schuren en hoef ik enkel de laatste delen met schuurpapier P220 glad te maken. Als je die werkzaamheden hebt gedaan, kun je ook de rest gaan schuren en schoonmaken. De reparatie kun je eerst wat grondverf op aanbrengen. Ik heb ook nog andere onderdelen aangepakt die ook afgelakt moesten worden en daarom heb ik de tijd om de grondverf rustig te laten drogen. Zodra je alles klaar hebt, kun je het geheel gaan aflakken. Het aflakken doe ik met de Wijzenol SDT Ultra Hoogglanslak. Deze geeft een hele mooie laagdikte en een goede bescherming voor je ondergrond. Zo direct ga ik je nog wat anders vertellen over de verf wat je echt moet weten, dus blijf zeker kijken. Ik breng de verf aan met de kwast. Die doe ik met de groene Futura kwast van Goudhaantje. De haren hiervan zijn wat steviger, omdat je ook kunt zien dat je een goede stevige verf op aanbrengt. Door een kwast te gebruiken waarvan de haarvezels wat dikker zijn, kun je de verf beter verdelen. Zou je de rode purperkwast van Goudhaantje gebruiken, die je nodig hebt voor watergedragen verf, dan is de kans groter aanwezig dat je zakkers krijgt, omdat de vezels van die haren wat dunner zijn. Maar als je bij mij gaat bestellen, laat me dan altijd even weten of je terpentineverf gaat aanbrengen of watergedragen verf.
Dan kan ik je namelijk beter aansturen welke materialen je precies nodig hebt. De vlakken zijn vrij breed en daarom laat ik je zoveel mogelijk beeldmateriaal zien hoe je zoiets kunt aanpakken. Ik doe dus eerst zoveel mogelijk de buitenkanten en dan breng ik verf in het midden aan. Verdeel de verf goed en dan tenslotte uitstrijken naar het deel wat je al hebt gedaan. Vind je dat ik met deze tips jou goed kan helpen? Geef me dan zoveel mogelijk duimpjes, want dan raak ik natuurlijk veel meer gemotiveerd om meer video's te blijven maken voor jullie. Ik ga je zo iets anders laten zien over de verf, maar dit is het eindresultaat. Ik laat je nu meekijken in mijn computer. Dit is alleen om je aan te tonen dat het beeldmateriaal wat je vandaag hebt gezien werkelijk uit 2020 komt. En ik laat je ook zien dat de volgende beelden in 2022 zijn opgenomen. Omdat ik je nog wat anders wil uitleggen over de verf. Je kunt zien dat de schade die je vandaag hebt gezien na 2 jaar niet meer is teruggekomen. Verder is de kit tussen die 2 balken in na 3 jaar nog steeds goed. Het volgende wil ik zeker aan je tonen. Ik krijg veel vragen of mensen met een vochtdoorlatende verf moeten schilderen of met een hoogglans. Je ziet hier dat de glans er nog steeds op zit na 2 jaar. Je moet begrijpen dat de zon bijna de hele dag hierop staat te branden. In 2020 was de verf na 1 jaar al bijna mat en dat komt omdat ik een vochtdoorlatende verf van Wijsenol opgezet had, zodat de balk goed kan doorademen. Maar je ziet dus het verschil dat als je dat standaard gaat doen, dat de glans heel snel van je kozijnen af zal gaan. Bij deze kozijnen zat de verf ook los en daarom heb ik daar ook de verf van de onderdorpels verwijderd. Na het repareren van de gaten heb ik de dorpels een paar keer geschilderd met een vochtdoorlatende verf, zodat het de tijd kon krijgen om goed uit te drogen. En het jaar daarna heb ik het afgelakt met een mooie hoogglansverf. Een vochtdoorlatende verf kan gebruikt worden zowel als grondverf en als aflak. Ongeveer 2 lagen is dan goed genoeg. Je moet alleen begrijpen dat je dit systeem natuurlijk niet eeuwig kunt doorvoeren. Want na 2 lagen is het niet meer vochtdoorlatend. En veel schilders verkopen het als vochtdoorlatend. Maar dit is alleen van toepassing als alle verf weer volledig eraf is gehaald. Pas je een vochtdoorlatende verf dan toch toe, als 3e, 4e of 5e laag, dan heeft dit verder geen enkele nut en je hebt gezien dat de glans na 1 jaar bijna weg is. Een vochtdoorlatende verf doe je dan echt alleen als je onderdeel een tijd nodig heeft om goed uit te drogen, omdat er nog te veel vocht in je ondergrond zou kunnen zitten. En ik wilde deze balken goed laten uitdrogen, omdat ik er heel veel aan moest repareren. In het filmpje hiernaast laat ik je alle handelingen zien hoe ik deze balk in 2019 helemaal gerepareerd heb van houtrot. Geef mij nog een dikke duim en abonneer je meteen op mijn kanaal voor meer handige tips en ik zie je in het volgende filmpje hiernaast. Adios!